Donald Trump heeft vandaag het volgende bericht gepost op zijn sociale media. Dinsdag is het in Iran de dag van de energiecentrales en de bruggen. Alles in één. Zoiets zal nog nooit gebeurd zijn. Open die zeestraat, jullie gestoorde smeerlappen, of jullie zullen leven in de hel. Let maar op. Lof zij Allah. Als de straat van Hormuz tegen morgen niet heropend wordt, zal Trump alle Iraanse infrastructuur plat bombarderen, herhaalt hij. Een nieuw dieptepunt in zijn communicatie die volgens analisten zijn frustratie bewijst. President Trump seems keen on taking the madman theory to new heights. And because the Iranians are not capitulating, his frustration seems to be building up to a level that he is lashing out rhetorically. And it is also quite possible that would be matched by actions. Ook het Iraanse regime noemt Trumps beledigingen een uiting van wanhoop en woede. به نظر میسه که ترامپ به یک پدیده‌ای تبدیل شده است که نه ایرانی‌ها، امریکایی‌ها هم قدرت تحلیلش این شخصیت رو ندارند و راجع به بحث تنگه برای جهانیان باز هست ولی برای دشمنان ایران بسته. Enkele uren na zijn woedeuitval zei Trump nog dat een deal met Iran zeer waarschijnlijk is.